Ja, dames en heren, onze volgende gast is Roy Ewalds en hij is eigenaar van het bedrijf Traas Ongediertebestrijding. En ook Roy heeft wat te vieren, want zijn bedrijf bestaat in februari 10 jaar. Roy, welkom. Hoi. Hoi. Ja, Roy, even voor de mensen in Venray die jou misschien niet zo goed kennen, kun je je kort even zelf voorstellen en vertel eens wat je doet. Ik ben eigenaar van Traas Ongediertebestrijding in Blitterswijk. Al 10 jaar. Dus, al 10 jaar, dus dat is toch al een behoorlijke tijd. Blitterswijk. Je bedrijf Traas Ongediertebestrijding. Wat moeten we nou eigenlijk wat moeten we ons voorstellen bij ongediertebestrijding? Neem ons eens mee in jouw wereld. Ja, ongediertebestrijding is een heel breed vak. We zijn sowieso eigenlijk een beetje gesplitst in 3 onderdelen. Dus we hebben ongediertebestrijding, we hebben ook building care en we doen nog een beetje nature care. Ja. Ongediertebestrijding is dus van insecten tot rat, zeg maar. En, de dingen die je niet in je huis of bij je bedrijf wil hebben? Nee, precies. Ja? Precies. Building care doen we veel in houtworm, boktor. Ook doen we heel veel wering met building care, dus dichtmaken van magazijnen, panden tegen ongedierte. Ja. En nature care, we doen ook wat in faunavoorzieningen, juist voor dieren, dus voor vleermuizen en van allerlei beestjes die je maar wilt, in je tuin wilt bijvoorbeeld. Oké, dus je kan ook zorgen dat bepaalde beestjes juist wel komen? Ja, sowieso buiten is het eigenlijk ook geen ongedierte, zolang het buiten zit. Precies. Ja. Traas is ook een bedrijf met verschillende vestigingen door heel Nederland. Jij bent als het ware afdeling Limburg. Ja. Wat is de kracht van zo'n grote onderneming, van zo'n groot bedrijf? Ja, de kracht is dat we landelijke klanten kunnen bedienen. We zijn gesplitst met 10 bedrijfjes ongeveer. Waardoor we wel allemaal, we kunnen goede service bieden. We zijn sneller ter plekke. Je bent iets klantgerichter bezig. Maar kan het ook wel eens zijn want ik neem aan dat je vooral hier in de omgeving actief bent, maar kan het ook zijn dat je wel eens, ik noem maar wat, richting Groningen moet? Kan zijn als er hulp nodig is, we kunnen samenwerken. Ja, en is er wel eens nodig dat er hele grote plagen zijn van, ik noem wat, een rattenplaag of een muggenplaag? Waar moet ik aan denken? Kan. Muggen hebben we in het verleden ook heel veel gedaan. De tijgermug, dat hebben we gezamenlijk gedaan met z'n allen. En welk ongedierte vind jij persoonlijk nou leukst om te bestrijden? Ja, het mooiste van het vak is eigenlijk gewoon dat je overal komt. En elk ongedierte heeft zijn eigen uitdaging. Want je wilt het natuurlijk zo goed mogelijk doen en zo goed mogelijk oplossen. Dus eigenlijk is elk ongedierte is een uitdaging en is leuk om te doen. En welk dier is nou echt slim? Welk dier stelt jou en je bedrijf op de proef? Ja, dat is de zwarte rat. Wat is zo specifiek aan de zwarte rat? Wat doen de zwarte rat? Ja, de zwarte rat is gewoon ontzettend slim. En hij weet gewoon op het moment dat hij de plek kent waar dat hij woont, waar hij zit. Als hij langer dan een week er is, dan kent hij het hele gebied. En weet hij precies wat nieuwe dingen zijn en wat niet. En op het moment dat je daar iets gaat doen, iets neer gaat zetten, iets nieuws, dan gaat hij het vermijden. Dus dan wordt het lastig. Dus een enorm creatief dier, die zwarte rat. Ja. Ik heb ook begrepen dat in jouw branche er een grote verandering aan zit te komen. Kun je daar iets over vertellen, wat die verandering inhoudt? En ook voor jouw bedrijf dan? Ja, voor particulieren is denk ik wel duidelijk, voor mensen thuis ook. Je kunt steeds moeilijker aan vergif komen. Dus tegen knaagdieren, dat wordt steeds moeilijker. En het buitengebruik... En dat komt door de wetgeving die er is? Dat komt door een nieuwe wetgeving inderdaad, ja. En het buitengebruik is een beetje aan banden gelegd, dus buiten mag je eigenlijk helemaal niks meer. Dus dat maakt de bestrijding lastig en we moeten afwachten wat de toekomst gaat brengen daarin. Maar goed, daar heb je mee te maken, daar hebben al die bedrijven mee te maken. Waar zie jij de kansen dan? Kansen erin, we zijn ook met een systeem bezig waardoor je kunt herkennen van welk beestje zit er nou in je kist voordat er iets gebeurt. Ja, en zonder dat vergif dan te hoeven gebruiken. Ja, klopt. Ja, het is sowieso, de trend blijft zo min mogelijk vergif. Ja. Nou is er ook feest, want in februari bestaat jouw bedrijf 10 jaar. Ja. Wat ga je doen?
Nou, Iedere keer de vlag uithangen als je een rat gevangen hebt? Of, voor mij op het moment is het grootste feest dat ik een nieuwe medewerker erbij heb. Dus daar ben ik heel erg blij mee. En ik denk dat we daar de volgende 10 jaar mee moeten beginnen. Want waar staat Traas ongediertebestrijding over 10 jaar dan? Heb je plannen om verder te groeien? Ja, dat zeker. Ja, daar zijn we wel hard mee bezig. Maar hoe ziet Traas er over 10 jaar uit? In jouw droom? Of in jouw werkelijkheid? Nou, ik hoop er nog een paar mannetjes bij te hebben. Dat het steeds groter wordt. Nou. Zeker, ja. Even tot slot voor de mensen thuis. Kun je ons een kleine praktische tip geven wat mensen zelf kunnen doen om ervoor te zorgen dat ze het ongedierte buiten houden? Ja, hou het schoon en maak alles zoveel mogelijk dicht. En dan heb je er mensen last van. Ja, wel dat de deur nog open kan, maar... Maar ja, eigenlijk is het ook wel prettig als niet alle mensen dat doen, want anders heb jij te weinig werk. Ja, dat is waar, maar dat blijft even goed wel hoor. Oké. Mag ik jou heel veel succes wensen en nogmaals gefeliciteerd met het jubileum. Dankjewel. Hoi, dankjewel.